Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt onderwerpen van menselijke bewustzijn, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensheid op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Leuk dat jullie er zijn. Laten we even kijken. Ja, oké. Vandaag hebben we ook een hele leuke programma voor jullie. Welkom allemaal. Tardi, Wanochi, goedenavond aan iedereen. We gaan verder vandaag met onze show van de Tarot. Wij gaan vandaag 6 kaarten bespreken. En ik heb deze serie genoemd de steeds opkomende zon. De reden waarom ik de tarot-serie de steeds opkomende zon heb genoemd is omdat er, wanneer je de traditie in zijn oorspronkelijke kern toepast in je leven, zeg maar de tarot-traditie, is dan wel hoop voor de mensheid, zou ik zeggen. Goedenavond, Magdalena, hoe gaat het? Want de zon is eigenlijk een symbool voor het leven. Die komt elke ochtend weer op in het oosten. En die geeft leven, die geeft hoop tot leven. Dus daarom heb ik de tarot-serie de steeds opkomende zon. Er zijn ook nog andere redenen ervoor, maar dat is een van de belangrijkste. Dat ik vind dat dat het belangrijkste is in ieder geval. Dat is de reden waarom ik die show zo heb genoemd. Want heel veel vragen, ik heb een paar vragen gekregen daarover. Dus vandaar dat ik dat even uitleg. En je gaat zien dat de meer je jezelf transformeert, tarot is het gaat zijn gangetje. Heel goed, heel goed. Hou het zo, zou ik zeggen. Je gaat zien ook dat de meer je dan, zeg maar, jezelf, zelfkennis hebt van jezelf, de beter en, zeg maar, je gaat dan uiteindelijk ook innerlijke transformatie plaatsvinden. En deze innerlijke transformatie is nodig. Hi Anna, hoe gaat het? Deze innerlijke transformatie is nodig om zeg maar, het leven op aarde te garanderen. Dat is het eigenlijk. Dat is de reden ook waarom het een steeds opkomende zon is. En dat is ook een andere reden. Het heeft te maken met Egypte en zo. Maar dat gaan we rustig even erover hebben later. Oké, dus deze presentatie, laat me even mijn sheets erbij pakken. Ik hoop dat jullie allemaal tijd hebben gehad om de afgelopen week misschien nog een keer te kijken. En ook tijd hebben gehad om de vorige podcast tijd te hebben om die te lezen, of niet alleen maar lezen, sorry, om die te bekijken en te beluisteren. Maar anders, hou je pruik vast, want we gaan een klein beetje de diepte in. We gaan niet zoveel, het is nog steeds voor beginners eigenlijk, maar het is, laten we even zo zeggen, het is beginners plus. Oké? Dus, want ik hou een beetje rekening mee voor de mensen die helemaal niks weten van tarot. Maar we gaan wel steeds dieper, mensen. Dus als jij dingen mist, ga terug gaan kijken. En zorg ervoor dat je gewoon up-to-date blijft. Want anders krijg je de essentie niet van de tradities. Want ik heb een beetje laat me het even zo zeggen, de wens om alle tradities te bespreken. Zoveel mogelijk. Westerse traditie sowieso. De Egyptische traditie die blijft voor de leden. Maar alle westerse tradities die wil ik wel even gaan bespreken voor iedereen. Tarot is ook een westerse traditie, die krijg je van mij. Ja? De presentatie is eigenlijk bedoeld om je interesse in het onderwerp te wekken. Ja, zoals ik zei, ik ga diep, maar lang niet diep genoeg, uiteindelijk. Ik ga diep, maar niet diep genoeg. We kunnen nog dieper trouwens. Groetjes aan John. John, groetjes terug aan John, ja. Ja, dus we gaan een klein beetje diep, maar nog niet diep genoeg. Dus ik ga alle kaarten apart bespreken. Dus ik neem een beetje de tijd om het helemaal uit te pluizen. Dus we gaan vandaag starten. Wordt spannend. Maar het is bij lang niet de diepte in die ik wil gaan, want we kunnen vele malen dieper. Alle kaarten, ik ga het nu al vertellen, alle kaarten heeft te maken met je bewustzijn. Het heeft te maken met bewustzijn. Bewustzijn betekent weten. Oké? En het heeft te maken met de tweede
een kwaliteit ontwikkelen. Dus weten over jezelf, ja, zodat je bepaalde kwaliteiten kan ontwikkelen. En ze zijn 11 in totaal. En de 22 grote arcana heeft te maken met de 11 belangrijkste. Maar het is 22, niet 11. En voor degenen die zeggen, ja, maar Glenn, het is 22, maar niet 11. De reden daarvoor is dat we gaan praten over extreme. Dus het is of het links of het rechtse kant. Dus de links, ze zijn kwaliteiten, extreem links of extreem rechts. Oké? En vandaag, dus elke kaart ga ik ook de andere kant van die kwaliteit bespreken. Dus ik ga als het ware 2 kaarten bespreken per keer. Niet helemaal, ik ga 1 kaart per keer bespreken. Dus alle 22 ga ik langs. Maar elke kaart van de grote arcana ga ik 2 keer langs, minimaal. Oké? Dus als je serieus geïnteresseerd bent, moedig je aan. Want ik heb al de eerste serie online gezet. De eerste... Nee, ze zijn 20, als je ze zijn 11 hoofddoelen. Als je ze hoofddoelen noemt. En de 22 is eigenlijk de extreme van elke kant. Dus laat me even zo zeggen. Als jij, even voor je idee, zeg maar. Als je praat over, laat het even zo zeggen, vrijheid. Dus een van de eerste kaart die praat eigenlijk over vrijheid. De tegenovergestelde is slavernij. Oké? Dus, en er is een balans tussen vrijheid en slavernij. Dat is verantwoordelijkheid. Oké? Dus ik ga dat uitleggen. En ik ga uitleggen welke bewustzijn je moet hebben. En welke kwaliteit je moet ontwikkelen. En ik ga het ook nog eens een keertje koppelen met de Jungiaanse van Carl Jung. De 12 archetypen. Ga ik die tarotkaarten ook koppelen. Ik heb vorige week gehad over Carl Jung. Carl Jung was ze noemen in het Engels, eigenlijk noemen het Nederlands psycholoog, psychiatrist en een psychologist. Ja. Hij was allebei. Ik krijg alleen maar het naam in het Nederlands niet helemaal, dus het is een psycholoog in ieder geval. De ene mag medicijnen schrijven, de andere niet. Dus de psychiatrist mag medicijnen schrijven en de psychologist mag niet. En ik weet niet in het Nederlands, het maakt niet uit. Dus in ieder geval, hij bestudeerde de psyche van de mensen. En, dus het wordt een bijzondere dag vandaag. Ik ga het ook koppelen met Egyptische goden. En dit heeft te maken met mijn leden, zodat de lid zijn lering ook kan koppelen met de westerse lering, zodat weet je dat ook meteen. Dus dan, maar misschien voor jullie heeft minder zin, maar het is nooit minder. Het heeft altijd zin, laat ik even zo zeggen. Ja? Dus mijn tarot-uitleg wordt een beetje bijzonder, want ik verbind natuurlijk die Egyptische traditie met Jungiaanse archetypen. En daarnaast ook de tegenovergestelde kaart ga ik even uitleggen. Ja? Maar in principe moet je 11 kwaliteiten ontwikkelen. De Egyptische lering die vertelt ons dit ook. Er zijn 11 kwaliteiten, zelfs van buitenaf, die ons beïnvloeden. En in principe, die zijn dezelfde, ook intern ook trouwens. Ja? Dus dat gezegd hebbende, ga naar mijn website. Ik heb daar ook boeken al gezet. Je krijgt op mijn website nu, ik heb de vierde seizoen, episode 1, heb ik al bereid om in een goddelijke stond. Dankjewel. Dat gaat zeker gebeuren. Giselle. Ik heb op mijn website, en wachtend op de Pika Pika website, als die klaar is, dan krijgen jullie dat ook daarop. Maar op mijn website krijg je ook de aantal boeken van de tarot. Je weet, de mensen die mij kennen, ik zet bij alle episoden, alle boeken, digitaal. Alles is digitaal. Je kan ze allemaal gratis downloaden. Je kan ze allemaal gratis dingen daar downloaden, alle boeken downloaden. En nu heb ik voor jullie speciaal, volgens mij 4 of 5 tarot decks. Ook allemaal voorbereid, ze zijn allemaal daarop. Je kan daar gaan, je kan gewoon downloaden, kost je niks, dat is allemaal gratis. Dit is allemaal gratis, jongens. De enige wat de leden die betalen iets extra, maar die krijgen ook wat voor. Die krijgen ook persoonlijke coach. En ik ga ook een andere leerlingen, er zijn mensen die wat meer serieuzer zijn, ook die zelf ook leerkracht willen worden. Die kunnen dan zeg maar lid worden en dan krijgen ze al mijn materiaal
elke maand toegestuurd. Dus ga naar mijn website. Daar vind je podcast. Daar vind je monografieën, zeg maar, voor de leden. Dus het gaat over Egypte, et cetera, et cetera. En als je krijgt gewoon exclusieve toegang ook tot Egyptische leerstellingen. Ja? Ik ga nu ook de goden en godinnen bespreken. Normaal gesproken doe ik dat niet. Of heel weinig in ieder geval. Maar die worden dan meer uitgebreider besproken worden in de monografieën. Ja? Op mijn site krijg je ook links naar mijn boek, Anarchos. Ja? Ga dat zelf zeker bekijken. Ja? Daarnaast is de mogelijkheid om donaties ook te doen daar. Dus ik zou zeggen, ga naar de website en ontdek alles wat ik te bieden heb. Nou, mijn boek is uniek en non-fictief werk. Heel veel mensen zijn heel erg bang voor het woord anarchie. En ik ben heel erg trots op zelfs. Anarchie is het balans tussen regering door derden, dus door andere mensen, wat we nu hebben. Het is een uitbalans iets wat we aan het doen zijn. Ja? En dat is ook wat de donkere occultisten willen. Dus als ik dan praat over ze, heel vaak bedoel ik de donkere occultisten. Ze willen dat de wereld uit balans blijft. Want zolang de wereld uit balans blijft, wat gebeurt er? Kunnen hun invloed blijven uitoefenen. En anarchie is de pad van de zoon. De pad van de zon, of de pad van de zoon kan je zeggen, is de middelpad, is de pad van balans. Oké? Dus dan zijn we niet te vrij. We zijn niet vrij hoe noem je dat? Een extreem vrije mensen, waardoor we dan zeg maar, dat is dan chaos, maar ook niet geregeerd door andere mensen, want dat is ook dat is slavernij. Dat is dan een vorm van slavernij. Dus anarchie is de middelpad. Het is alleen maar zonder regeerders, maar wel met eigen beheersing. Dus dat betekent met eigen beheersing en ook eigen. Dus je bent koning over jezelf, niet over iemand anders. Je bent koning en heerser over jezelf. Dus dat betekent, je kan je intellect goed beheersen. Dus je denkvermogen is goed. Je emotionele IQ, dus de emotionele coëfficiënt is goed, dus de IQ. En ook je acties zijn moreel. Dus dat betekent iemand die hier moreel is, in het hart moreel is en ook in zijn actie moreel is. Dat is iemand die in balans is. En dat is de mensen die we nodig hebben. Dus mijn uitgangspositie, mijn doel van al mijn lessen is mensen uiteindelijk te krijgen dat ze zelfbeheersend zijn. Ze kunnen hun emotie beheersen, ze kunnen hun gedachten beheersen en uiteindelijk ook hun acties beheersen. Ja? Op mijn website krijg je ook de motto, zo denk je, zo voel je en zo doe je. Oké? Dus deze 3 dingen die representeren ook in de tarot. Heb je ook je hebt natuurlijk 4. Je hebt natuurlijk 4 andere decks. Je hebt natuurlijk de wand. Je hebt de wand. Je hebt de zwaard. Niet de zwaard, sorry. De beker, de zwaard en de pentakels. Dat representeert ook die staat van bewustzijn. Ja, dankjewel Eva. Dat is dan natuurlijk de video, de intro van Anarchos. Je kan daar gewoon gaan. Dus als je geïnteresseerd bent in kruising van oude bewezen kennis met sociaal wetenschap en hervorming, ga alsjeblieft dit boek aanschaffen. Als je een klein beetje geduld hebt, heb je zelf deel 2. Maar dat doe ik dan, ik denk dat ik het gelanceerd na de serie. Ja? Dus ga naar deze dingen kijken. Dit is specifieke kruising tussen al deze dingen. Dus ik heb audio podcast, ik heb video's die eigenlijk onafhankelijk bekeken kunnen worden. En ik heb natuurlijk Eigen Pad, de serie. Dit is een perfecte kruising voor al deze dingen. Dus ik heb laatst ook de 3 onheilige drie-eenheid gelanceerd. En ik heb het occult oncult 1 en 2 en ik heb religie 1 en 2 ook. Ik weet, mijn materiaal is heel veel. Je ziet ook hier ook, hè. Al deze, zeg maar, rode teksten zijn allemaal downloadmaterialen. Dus als je naar mijn video gaat kijken of naar mijn podcast gaat beluisteren, heb je altijd genoeg downloadmateriaal. Dus je kan kijken, dus dat je dan kan denken over die dingen.
Dat je je eigen conclusie kan trekken. Ik wil dat mensen geïnformeerde besluit gaan nemen nu. In plaats van door door angst. Want ons besluit is heel vaak gebaseerd op angst. Oké? En je weet, als de gedachte heerst het hart. Oké? Dus je hersenen, je intellect, de manier hoe je denkt, die laat je voelen. Dus het is heel belangrijk dat je je gedachten beschermt. Dus de gedachte heerst het gevoel en het gevoel heerst je actie. Dus het begint altijd hier. Ja? Dus ik wil dat mensen geïnformeerd zijn. Dus goede programmering hebben. Dus voor degenen die strikt vanuit het linkerbrein opereren, dus alleen maar logica en niet hun creatieve brein, dus de rechterbrein, wat ik dan noem de creatieve brein, gebruiken of inschakelen, dan is dit presentatie niet voor je. Ja? Dus als je een van de sceptici bent, ja, die zegt van ja, het is allemaal onzin, die tarot, al die tradities zijn onzin, ja, dan is dit niet voor jou. Ja, ik ben christelijk opgevoed en ik heb altijd begrepen dat dit niet oké is. Ja, sinds klein aangetrokken gevoeld voor dit deel. Ben ik nu slecht? Nee, helemaal niet. Sterker nog, ik was ook christelijk opgevoed. Ja? In de christelijke traditie, daarom heb ik religie 1 en religie 2. Als jij christelijk opgevoed bent, dan is religie 1 en religie 2 heel goed voor je. Dat is dan in de rechterboven daar, zie je daar Jezus Christus. En dan daarna deel 2 is Abraham. En je gaat ook, zeg maar, heel veel zien van en horen ook van uit die hoek. Omdat ik ook vanuit die hoek kom. En ik zie ook heel veel dingen, heel veel kruisen. Dus eigenlijk even in het kort, Magdalena, even in het kort. De hele christendom is opgebouwd uit deze tradities. En het is wel heel grappig om te zeggen, maar natuurlijk, een christen die zal dat nooit toegeven, want zijn geloof is de beste en die andere geloven, alle geloven, allemaal die we kennen in de hedendaagse manifestatie, die voortvloeien uit deze kennisbron. Okay? Laatst had ik een pastor Kenneth Copeland, ik vind hem heel duivel zelfs, heb ik hem gezien en hij had over gezet van God, gezet. Hij verwijst naar een kabbalistische term. Gesed betekent medogen, mercy. Dus liefde, zorg in het Nederlands. Ja? Hij gebruikt een Joodse of een kabbalistische term eigenlijk. Misschien weet hij het zelf niet, maar de Bijbel zit vol met deze dingen. Het is gewoon ongelooflijk. Oké? Dus voor degene die te sceptisch is, dan voel je vrij om iets anders te gaan kijken. Dus ga naar Netflix of zo. En als je deze dingen niet leert voor jezelf, dan ben je gewoon klaar om gemanipuleerd te worden. Dus mijn doel is om jou genoeg tools te geven, zodat je niet gemanipuleerd wordt door geen enkele wezen, door geen enkele regering, door geen enkele pastor, geen van die mensen. Want ik ga je vertellen hoe de mensen werken. En hoe je jezelf kan veranderen en transformeren naar iets beters. Dat is alles. Dan hoef je ook niemand te hebben. Ja? Tarot is een boek. En het boek die gaat ons leren hoe we met onszelf kunnen gaan. Dus niks is nieuws onder de zon. Dit gezegde heb je vaak voor mij gehoord. Ik hou van om hiermee te starten. Dus niks wat ik ga bespreken is nieuw eigenlijk. Het was altijd zo, is zo en zal altijd zo zijn. Ja? Dus, en ik zet altijd de zon daar, want de zon komt elke ochtend in de oosten en die zal altijd in de oosten komen. Zolang er creatie is, is er altijd zon en sterren. En die komen vanuit optiek van ons altijd op dezelfde plek. Dat is wat de wet doet. De wet die zorgt ervoor, daarom zeggen ze ook dat God gisteren is, vandaag is zo en morgen is ook zo. Ja? Omdat niks nieuws is. De waarheid is absoluut. En dat hebben heel veel mensen moeite mee, ik begrijp het. Maar je kan wel hoog en laag springen, maar het blijft maar zo. Dezelfde dus van, je kan wel een opinie hebben over de zon, maar hij zal altijd daar opkomen, warmte geven, licht geven. En je kan wel zeg maar niet mee eens zijn, maar dat verandert niks. Oké?
Dus wat gaan we vandaag bespreken? Wat gaan we vandaag? Vorige week hebben we inleiding besproken, Kabbalah, een beetje alchemie. Die dingen hebben we natuurlijk beter, wat meer besproken in mijn andere afleveringen. Maar vandaag gaan we hebben over de dwaas, de eerste kaart van de tarot. Begint nummer 0. De magier, de hoge priesteres en de keizerin, keizer en de hierophant. Dat ook de hoge priester wordt genoemd. Ja? Dus die gaan we dan vandaag rustig erover hebben. Dus ik vind het echt heel erg leuk en interessant. Ja, die dingen gaan we doen vandaag. Dus we gaan de sprong van de dwaas bespreken. Het begin van de reis van de identiteitsverandering. Ja, de kracht van de magier, manifestatie en actie. De hoge priesteres, intuïtie. De kracht van de intuïtie, de verborgen kennis en het onderbewuste. We gaan de keizerin, de natuur, verzorging en creatie gaan bespreken. Daar gaat het over. Hè? De keizer, structuur, autoriteit en natuurwet. En dan hebben we over de hierophant, de spirituele wijsheid, traditie en innerlijke moraliteit. Oké. Je moet al deze dingen hebben. Het is niet van, sommige mensen erkennen een aantal van deze dingen in je. Of je herkent het zelf in je. Maar de bedoeling van de tarot is dat je ze allemaal gaat ontwikkelen. Dus als je dominant, het kan zijn dat je hier meer dominant bent dan een ander. Maar de bedoeling is dat je ze allemaal hebt. Je moet alle 11 hebben, zodat je een goddelijk, maar daar gaat het om. Je gaat een goddelijk mens worden. Een goddelijk persoon. Iemand dan word je ook wat ze noemen de zoon, quote unquote, de zoon van God. Of de zon van God, die het licht brengt op aarde. Oké? Zo zie je al waar ze spelen met deze dingen. In het Engels is het de sun, S-U-N, dat is dan de zon. En zoon, S-O-N, is de sun. Dus ze spelen met ze noemen dat alchemische taal. Oké? In het Nederlands precies al de zon en de zoon. Daarom ging ik ook mee spelen. Oké, de dwaas. Laten we starten. Leuk. De dwaas is de eerste kaart van de grote arcana, maar wordt genumeerd als 0. Wat zowel het begin als de einde vertegenwoordigt. Ja, het symboliseert de onbevangenheid, eigenlijk vrijheid, waarmee we het leven tegemoet treden. Dus wanneer we hier op aarde komen, komen we vrij. Ja, we komen vrij, we zijn vrij. Ja, en het symboliseert ook de onbevangenheid waarmee we het leven tegemoet, een vol vertrouwen en vrijheid. De dwaas staat aan het begin van zijn reis, zonder angst voor het onbekende. Dus dit is ook een heel belangrijke, want mensen zijn heel vaak angstig. En denk eventjes over het feit dat je hier bent gekomen, zou ik zeggen, altijd. Denk hierover na. Dit kaart laat ons daarover mediteren. In fact, ik adviseer iedereen om elke dag een kaart te pakken. En op basis van wat ik je nu ga vertellen, mediteer aan die concepten. Dus dit heeft te maken met vrijheid. Deze kaart is de kaart van vrijheid. Ja, de vader komt, eigenlijk is het de vader zelf. Want dan zie je de zon daar, de zon is het licht. Ze zeggen ook dat God is licht, zeggen ze. Ja? Ik zeg altijd, dat is de eerste punt van manifestatie. Dat je kan zien. Maar daarvoor is er nog meer aan de hand. Ja? De symbolieken die we gaan bespreken vandaag. Niet vergeten, dit is een begin traject. We gaan dieper in de tarot. Ga ik beloven. Maar jullie moeten dit eerst gewoon goed begrijpen. En dan gaan we medium advanced doen. Dit is beginner medium. En dan gaan we medium advanced doen later. Ja? Dus we gaan alleen maar deze vier symbolieken hierin bespreken. Dat is dan de afgrond. Ja? Het onbekende. Daar heeft het aan. Je ziet daar, dit is de joker. Dit is dan de dwaas. Die loopt en die gaat dan vallen. Ja? In het Engels heet dit de fool. En wat ik mooi vond, is dat een aantal bronnen heb ik begrepen dat het eerst de kaart was die heet de soul. De ziel. Dus de fool is de soul is de fool geworden naar, zeg maar, alchemisch weer. Ja? En uiteindelijk in het Nederlands de dwaas. Maar het is niet een negatieve ding trouwens. Het heeft te maken met dat je dan volste vertrouwen hebt in het proces van het leven. Dat ga ik zo direct laten zien. En dat is geen slechte kwaliteit. Alleen het begint slecht te worden als we dan uit balans zijn. Dat is het punt. Ja? Maar dit is een kwaliteit die je moet hebben. Ja?
Dus de hond betekent eigenlijk een vriend. Ja, ze zeggen ook de hond is iemands beste vriend. Ja? Dus het, is het heeft ook te maken met het dierlijke instinct. Zo zie je ook, je instinct is iets dierlijks. Het is niet iets goddelijks. Het is iets, kan je zeggen, meer fysiek dan goddelijk. Ja? Goddelijkheid heeft te maken met intellect. Oké? Dus de hond heeft te maken met het dierlijke instinct en het heeft een bepaalde waarschuwing. Het is daar om je te waarschuwen. Ja? Maar ook loyaal en het is bescherm je eigenlijk. Daarover het heeft te maken met de intuïtie. Oké? Dus daarom heb je de hond daar. Dus je komt binnen. Je komt helemaal vertrouwelijk. Alleen maar met je intuïtie, zeg maar. En de witte roos betekent zuiverheid, puurheid. En de zon betekent verlichting en bewustzijn, maar ook optimisme. Ja? Maar in principe, wat ik hier niet heb gezet, en ik ga het toch wel een klein beetje bespreken, je krijgt daar zeg maar de tast daar, heeft ook te maken met je geheugen, wat je dan herinnert. Oké? Je ziet dat ook dat het klein is. Dus daar gaan we meer op in de medium advanced. Ga ik meer over de kleuren ook bespreken en over, want anders zitten we te lang met deze dingen. En dus je komt binnen, je komt naar de aarde toe, je ziel komt naar binnen met intuïtie, puur, met een bepaalde bewustzijn, met een bepaalde gedachtegang, ja. En je komt in vol vertrouwen, ja. De Jungiaanse archetype is dan de onschuldige, de gelukzoeker, ja. De dwaas vertegenwoordigt de onschuldige die zonder veroordeel of angst de wereld tegemoet treedt. Hij leeft vanuit een diep gevoel van vertrouwen. Dus je moet een bepaalde vertrouwen hebben dat dingen goed gaan. Ja? In de Jungiaanse psychologie is dit de archetype van een innerlijke kind. Dat altijd gelooft in het leven, dat het leven goed is en dat alles mogelijk is. En dat is dit kaart. Het kind in je. Je moet dat hebben. Het gevoel van avontuur. Ik wil iets leuks gaan doen. Oké? Heel veel mensen hebben zoiets van, ja, ik weet niet wat ik moet doen. Dit kaart is voor je. Gewoon iets bedenken, iets leuks om te doen. Om jezelf te ontdekken, maybe om een bepaalde skillset te bouwen. Je moet het zelf bepalen, want je bent vrij om alles te doen wat je wil. Je kan er overal naartoe, je kan alles doen wat je wil. Zolang je natuurlijk andere mensen niet pijn doet. Dat zeg ik altijd erbij. De Egyptische godheid is Shu. Shu, de god van de lucht. Dit is voor de mensen die lid zijn. Wordt geassocieerd met de dwaas vanwege zijn band met de adem en lucht. Symbolen van het begin van het leven en vrijheid. Shu vertegenwoordigt het vermogen om lichtheid en vrijheid te vinden. Net als de dwaas. Oké? Laten we even kijken naar de kabbalistische letter Alef, dus de Hebreeuwse letter. Alef is de eerste letter van het Hebreeuwse alfabet en betekent ook lucht. Ja? Daarom Shu is ook heel gepast hier. Of adem. Zo wanneer ze praten over de adem van God, of de geest van God, de ruach, bij wijze van spreken, hebben ze het eigenlijk hierover. Ja, het symboliseert het begin van alle dingen en de essentie van het leven zelf. Net als de dwaas, die het potentieel van alles niets belichaamt. Dus alles niets is God. Ja? Hij is alles, maar ook niets. En je gaat zien, hè, goddelijkheid betekent de divine paradox, noem ik dat. De heilige paradox. Die heeft dus de dualiteit. God is niet donker, maar ook niet licht. Hij is allebei. Want hij moet ook allebei zijn, want hij is alles. Er is niks anders dan God. Ja? Dus dan moet hij deze dualiteit belichamen. En de enige wat hij vraagt van ons eigenlijk is om deze dualiteit ook te belichamen. Om niet te handelen in extremiteit. Je moet een goede judge worden. Een goede rechter. Zoals direct gaan we die kaart, niet vandaag, maar volgende week gaan we die kaart ook bespreken. Ja? Staat van bewustzijn is vrijheid en vertrouwen. Dus je moet dat begrijpen. Weten dat je vrij bent. En dat je dan zeg maar het vertrouwen in het proces, wat ik bedoel met vertrouwen in het proces van het leven. Ja? De tegenovergestelde kaart. Tegenovergestelde, we zien het onderkant van de kaart niet. Kan je jezelf verschuiven? Welke onderkant van de kaart? Oh, nu ben ik helemaal niet in beeld. Misschien kan je even naar boven toe, helemaal bovenin, linksboven. De kaarten, want alle kaarten komen wel daar inderdaad in het
in het beeld. Ja. Ja, dat kan ook. En dan hebben we hier zeg maar de natuurwet. Het heeft te maken met gebalanceerde krachten. Ja? De dwaas leeft volgens het principe van alles, volgens het principe dat alles in het universum in balans is, zeg maar. Ja? Ja, nu kan je het wel zien, hopelijk. Dus de dwaas leeft in die. Ik ga eventjes voor mezelf nu eventjes die kaart vergroten. Dus die dwaas leeft volgens het principe. Ja, oké. Sorry. Volgens het principe dat alles in het universum in balans is en dat het vertrouwen in het universum de weg vrijmaakt voor mogelijkheden. Ja? Dit geeft eigenlijk ons al wat we komen doen in de wereld. We zijn vrij en we moeten avontuurtjes gaan zoeken. Wat leuk zeg, want eigenlijk zijn we deel van goddelijkheid. Dat is het. En we komen avontuurtjes doen. We komen leuke dingen doen. En wat is het? We zijn vrij om te bepalen wat we gaan doen. Ja? Zolang we onszelf niet in de andere extremiteit zetten, dat is dan slavernij, wat we nu in zitten, de conditie van de mensheid. Ja? Dus vertrouwen op de natuurlijke ordening van dingen zonder angst voor de uitkomst. Ja? Dus hier zie je de twee kaarten. Ik ga altijd eindigen met de kaart met de tegenovergestelde. Dan zie je hier de dwaas en het tegenovergestelde is dan de duivel. En ik zeg ook waarom de duivel, waar de dwaas vrijheid en vertrouwen vertegenwoordigt, staat de duivel voor het gehechtheid, slavernij en gevangenschap in materiële of emotionele ketens. Ja? De duivel vertegenwoordigt angst en beperking, terwijl de dwaas vrijheid en vertrouwen omarmt. Ja? Deze kaart is niet per se slecht, by the way, de duivel. Is niet per se slecht. Alleen, want je ziet ook daar dat de kettingen, die zijn niet opgelegd. Ze zijn vrijwillig. Dat geeft ons heel veel het idee ook dat de kettingen die we hebben in het leven zijn allemaal vrijwillig aan onszelf gegeven. Ja? En dat betekent ook dat we laten andere mensen over ons regeren. Dat betekent dat eigenlijk. Want in het werkelijkheid kunnen ze dat niet. Ze hebben niet deze macht en recht om te doen. Dus daardoor anarchie. Je moet jezelf regeren, want iemand anders kan niet verantwoordelijk voor je zijn. Okay? Dus de tweede kaart, even heel snel doorheen. De magier is de meester van de manifestatie. Dus als je dan magier bent, dan manifesteer je dingen heel vaak in de werkelijkheid. En je hebt controle, volledige controle erover. Je kan het heel goed. Hij gebruikt de 4 elementen, de staven, zie je daar op zijn bureau, zeg maar, op tafel. De staven, de bekers, de zwaarden en pentakels. Ik heb vorige week gezegd, de staven betegenwoordigen intellect, de bekers de emotie, de zwaarden is eigenlijk actie en de pentakels zijn de resources, dat zijn de bronnen, de hulpbronnen die je gebruikt. Je lichaam is ook een hulpbron. Ja? En de magier gebruikt dat om zijn wil, die in harmonie is met de wil van de Vader, te weerspiegelen op aarde. Oké? Dus wat doet de magier? Hij is continu invloed aan het uitoefenen om de wil van de Vader te manifesteren op aarde. Dat is wat de magier doet. Dus wanneer ik zeg, ik ben een magier, dit is wat ik bedoel. Ja? Dus, en ik weet dat heel veel mensen zijn, wanneer ze tarot horen, of wanneer ze op een of andere manier een beetje iets zien aan mij of aan iemand anders die een klein beetje duivels lijkt, dan hebben ze de neiging om te zeggen, ik ga weg. Maar dat zijn sceptici. Ik vind het allemaal prima. Dit is niet voor iedereen, dat begrijp ik ook wel. Ja? Symboliek. De tafel met die 4 elementen heb ik al uitgelegd. Die representeren ook eigenlijk vuur, water, lucht en aarde. Ja? En dan heb je dan zeg maar de oneindige teken daar boven zijn hoofd. Ja? Dan noemen ze dan de leningskaart.
Dat is dan de leningskaart. Dat is een oneindige mogelijkheid en het continuum van de geestelijke wereld. Dus het betekent de Vader zelf. Hoe ik het vertaald is namelijk dit. Hij heeft zijn hoofd. Sorry. Ja. Hij heeft zijn hoofd. Sorry, hier ben ik. Hij heeft zijn hoofd in de hemel. Daarom wijst hij ook met de ene hand naar boven. Hij houdt zijn arm zo vast. En hij houdt die andere hand naar beneden. Dus hij wijst naar boven. Maar hij zet zijn voeten op de grond. Dus hij zweeft niet. Hij is niet een zwevend persoon. Hij is iemand die actie onderneemt. Hij gebruikt de geestelijke kennis om de wil van de Vader te, zeg maar, te brengen op aarde. Oké? Dit is per definitie de Christusfiguur. Dit is de Christusfiguur eigenlijk. En de houding mijn hoofd is in de hemel, dus ik denk aan de Vader. Ik wijs naar de Vader toe, maar ik ben op aarde. Ik zet met mijn voeten op aarde. En dan zie je daar op zijn, torso daar, of ja, zijn torso dan, zijn heupen daar, in de buurt van de heupen zie je daar, zijn riem is een slang. Heel veel mensen begrijpen dat niet eens. Ik ga dat verder in, maar dat is dan wat ze in het oosten noemen de Kundalini-energie. Wat ze dan in de christenkringen noemen de Heilige Geest. Maar ze hebben het helemaal verkeerd begrepen. Dat is ook wat ze doen. Dan ga je laten zien, de hierofant vertelt ons wat is fout gegaan eigenlijk met de kerk. En dat is eigenlijk heel interessant voor Magdalena ook. Want ik ook, want ik kom uit de kerk. Zo, de Egyptische god is Tot. Oh, sorry, de Jungiaanse archetype is de schepper, de magier. De Jungiaanse archetype heeft een archetype die heet de magier. Dus dat is gewoon dit. Ja? Is het archetype van de schepper. Ja? We zijn co-creators met de creator. We creëren hier op aarde. Wij zijn degene die alles manifesteren op aarde. Ook armoede. Ja? Het is niet God. Ook ellendes, oorlogen. Dat zijn wij. We zijn niemand anders. Het enige wat je moet kijken in de spiegel zijn wij zelf. Ja? Want we zijn medeschepper. Deze kaart vertelt ons dat. Ja? En deze kaarten komen uit leringen van duizenden jaren. Van mensen die... Ik ga je vertellen, ik ben het zat om het te vertellen zelf, die slimmer waren dan wij. Ja? De enige manier waarom we weer slimmer kunnen worden dan hun is op zijn bare minimum net zo slim eerst te worden als hun. En dan kunnen we verder gaan. Want dit kunnen we niet eens. Ja? Dus de schepper die de wereld wil vormen door middel van intentie en actie. Je moet actie ondernemen. Hij heeft de vaardigheden en de visie om het leven te beïnvloeden en te transformeren. Jouw leven en de leven van iemand anders. Egyptische god is Tot, de god van wijsheid en magie. Ja? Die is geassocieerd met de magier. Hele belangrijke, Bet. Dat is dan de Bet is die symbool van het huis in de kabbalistische termen, maar ook in de Hebreeuwse letter. Is het tweede huis. Daar komt ook het woord Bethlehem. Lechem is eigenlijk brood. Eten eigenlijk, brood. Dus Bethlehem betekent huis van het brood. Oké? Dus Christus is geboren in Bethlehem. Ja? Dus het betekent huis. Het huis van brood. Het huis waar het heeft te maken met fysieke rijk. Ja? In het fysieke rijk. De plaats waar spirituele energie gestalte krijgt. Ja? Dat is het huis. Wij zijn dat. Wij zijn dat huis. Waar de geest van God of van de creator gestalte krijgt. Wij zijn dat. Daarom is de Christusfiguur, noemen ze hem ook God. Want het is God in de vlees. Ja? We zijn allemaal de ego, de ego, wat we dan ego noemen, dat is hetgene wat ons deze lichaam geeft. We denken alleen maar verkeerd. We denken dat we allemaal separaat zijn. Maar jij en ik zijn hetzelfde. Ja? Daarom zegt een van de wetten van Christus is, we moeten elkaar wat? Lief hebben. Oké? Dus de staat van bewustzijn, vermogen om te manifesteren. Je moet dit gewoon gaan trainen nu. Je moet je gedachte, emotie en actie, intentie zetten op dingen en dingen gaan bereiken.
Ja, gefocust en vaardigheid in manifestatie. Dus je moet vaardig worden met de dingen die je hebt. Heel veel mensen zeggen, ja, ik kan dit niet doen, want ik heb geen computer. Of ik kan dit niet doen, want ik heb geen dit. Of ik kan dit niet doen, want ik heb niet dat. Maakt niet uit. Begin waar je bent. Intentie, gedachte, focus. Dit is dan wat dit betekent. En het heeft te maken met de natuurwet, harmonie. De magier werkt in harmonie met de natuurwetten. Waarbij hij begrijpt dat alles in verbonden alles is verbonden, sorry. En dat actie moet voortkomen uit een evenwichtige intentie. Ja? Dus je hebt een intentie en actie die gaan samen. Ja? En de tegenovergestelde is de gehangene. Ja? Dat is dan de kaart van de gehangene. Vertegenwoordigt overgave en acceptatie van omstandigheden. Veel mensen zitten hier. Trouwens, heel vaak wordt dit kaart de gehangene ook als een slechte kaart gezien. Het is niet slecht. Geen enkele van deze kaarten zijn een slechte kaart. Want je moet ook de balans is controle, maar ook vertrouwen. Ja? Dus overgave. Dus je gaat eerst je intentie doen. Alles doen wat jij kan. En dan laat je de rest overgave dus aan de universum. Ja? Dat is dan het gedeelte van vertrouwen. Daarom moet je deze kwaliteiten allemaal bouwen. Maar het moet in een balans. Wat gaan mensen doen? Zijn mensen die die controleren te veel. Zijn gewoon van, oh, ik wil alles controleren. Controle over alles. En er zijn andere mensen die zeggen van, nee, ik ga niks doen. Overgave. Nee. Er is zelfs een gebed hierover. Ja? God helpt me om alles te doen wat ik kan doen. En te accepteren wat ik niet, waar ik niks kan doen. Ja? Dat is een gebed hierover. In Amerika hebben ze dat heel vaak. Heb ik een paar keer over gehad. Ga ik nu niet erop in, maar zodat je een idee krijgt dat je bewegingsruimte, ja, die moet je volledig van genieten. En volledig benutten. Dus je moet alles en als een keertje alles erop doen om iets te bereiken. En dan vervolgens overgave dat de universum het allemaal voor je goed in zijn geheel voor je zet. Oké? Dus je begint als een dwaas, als iemand een avontuur. Je begint daarmee. Maakt niet uit wat je wil gaan bereiken in het leven. Je begint daarmee als een avontuur. En dan vervolgens ga je intentie en focus. Je gaat dan in je gedachten ga je precies laten zien, plannen wat je wil doen. En dan ga je dan zeg maar actie ondernemen, intentie zetten, actie ondernemen. En dan de universum doet de rest. Je ziet al, dit is een boek. En hoe meer je dan dieper ingaat in die symbolieken, hoe meer je gaat ontdekken. Dan gaan we zijn op de helft al. De hoge priesteres vertegenwoordigt het onbewuste, intuïtie en de verborgen kennis. Ja? Zij zit tussen twee zuilen, symbool voor balans tussen tegenstellingen. Ja, dus deze kaart gaat ons leren om de dualiteit van de wereld te omarmen. Om er gebruik van te maken. Wat is de bedoeling van de tarotkaarten? Zoals ik het eerder heb gezegd, de tarotkaarten zijn gemaakt eigenlijk om jezelf te transformeren. Zelfkennis eerst. Dus zodat jij jezelf leert kennen. Ja? Maar ook om kwaliteiten te ontwikkelen. Dus, ik heb al over de dwaas gehad. De dwaas, wat leert ons over onszelf? Dat we een ziel zijn die binnen zijn gekomen in de creatie. En de kwaliteit die je daar moet ontwikkelen is vertrouwen in het proces van het leven. Want we zijn gekomen, we hadden geen controle over dat. Ja? Dus we moesten als baby sowieso vertrouwen. Dus je moet alles beginnen als een kind. Soms is het, je wil controle hebben over alles, maar dat is magier. Op het moment dat je genoeg kennis hebt en jezelf genoeg hebt, de gedachten en je emoties genoeg in controle hebt, dan kan je intenties gaan beginnen te bouwen. Zeg maar, oké, ik ga focussen om dit te gaan bereiken in mijn leven. Dus die kaart, dus de eerste kaart leert ons om als kind het leven in te gaan. En vervolgens de tweede kaart leert ons om als bewuste wezens iets te kiezen, gefocust te gaan, aan de slag te gaan. Dus de tarot geeft ons elke staat van zijn. Hoe we kunnen ons gedragen. Of zelfs hoe we ons gedachten kunnen gaan aanpassen en veranderen. Waardoor deze kwaliteiten in ons ontwikkeld gaat worden. Dus je gaat iemand worden die vertrouwelijk is, maar ook iemand worden die intentioneel dingen gaat doen, bewust dingen gaan doen. Ja? Deze kaart
bijvoorbeeld, die gaat ons leren om onze intuïtie te leren vertrouwen. De intuïtie moet getraind worden in de dualiteit van de wet. Want je ziet daar, de vrouw, die heeft daar de Torah. Daar zie je daar, misschien zie je dit nog niet helemaal, maar zie je daar de Torah. De Torah staat voor verborgen kennis. Dat is voor degene die een beetje weten over de Joodse geloof. De Torah is hun Bijbel eigenlijk. Ja? Die staat voor de wet. Als je dan Torah omdraait, krijg je Tarot. Dit is de wet. Dus dit is de vrouw, ja, en de man op haar voeten, maar ook op haar hoofd daar trouwens, de kracht van de onderbewuste. De man is altijd gerelateerd met de onbewuste. Ja? De zuilen is Yachim Boaz, kracht en kennis. Ja? En het gaat over de kunstenaar, de creator eigenlijk. De creatie zelf. En het heeft te maken, dit is, als je mij vraagt, welke kaart is de kaart van de tarot? Dit is het. Ja? De tarotkaart is de tarotkaart. De Queen of Heavens. Goedenavond allemaal. Goedenavond Jansen. Hoe gaat het? Ja? Dit is eigenlijk de Queen of Heavens. Nou, ik ga je iets verklappen. Als je 's avonds omhoog kijkt, dan zie je sterren in de hemel. Je ziet donker en sterren in de hemel. De donker gedeelte, dat is zij, is Isis. Zij is het. Daarom in de oude tekeningen van Rome of van al deze tekeningen over haar, zie je van Maria en zo, zie je haar altijd met een donkere sluier of een donkere mantel. En dan zitten sterren erop. Maar dat is zij. Dat is Isis. Dat is Maria. Dit is Maria. En hier in de tarot noemen ze haar de hoge priesteres. Ik noem haar de Queen of Heavens. Ja? De hoge priesteres is de archetype van de kunstenaar die vertrouwen op de innerlijke kennis en intuïtie. Daar gaat het om. Ze handelt niet vanuit logica, maar vanuit diepe spirituele inzicht. Dus ze heeft bepaalde spirituele inzicht en daaruit handelt ze. Ja? Intuïtie is altijd iets goed. En als je alleen intuïtie gebruikt, dan heb je een probleem. Dus dat is het punt. Isis is de godin van magie en mysterie en zij is eigenlijk de mysteriegodin. Zij heeft ook de wet. Isis wordt ook als in Egypte als Ma'at gezien. Aan het einde van mijn podcast, heel vaak zeg ik ook Ma'at. Ik zeg de woord Ma'at. Ja? Daarvoor zeg ik iets en dan zeg ik Ma'at. Ma'at betekent wet, natuurwet. Ja? De natuurlijke orde van de creatie. Zij is de queen. Daarom hou ik van de vrouwelijke aspect van divinity. She is the queen, man. Seriously. En haar letter is Gimil. Ja, en het komt van Gimul eigenlijk. En dat betekent beloning eigenlijk. Zij is degene die ons ook beloont. Ja. Daarom zeggen ze ook, je moet mama knows best, in a sense. Ze verwijzen hier naar, niet naar je natuurlijke moeder. Ze verwijzen hier naar. Ja, mama knows best. Dit is de moeder. En je moet naar mama luisteren. Als mama blij is het huisje blij, zeggen ze toch? Nou, we moeten deze mama blij maken. Als deze mama blij is de hele creatie blij. Ja, als deze mama niet blij is de creatie niet blij, dan zijn we de lul. Dat moet even zo zeggen. Ja? En de vorm van Gimil is als iemand aan het rennen is. Dus hier symboliseert hij eigenlijk een reis, de beweging. Een beweging, een reis. Van het bewustzijn naar hoger inzicht. Dus je bewustzijn wil groeien. Daarom zitten we ook in de quote-unquote gevangen in de fysieke wereld. Want ons bewustzijn wil groeien. Dat heeft het ook überhaupt getriggerd. Er zijn 2 redenen waarom het getriggerd heeft. Nummer 1 zijn zielen die komen om andere mensen te leren. En de tweede zijn de zielen die dan willen groeien. Die krijgen ook door middel van de fysieke domein krijgen de kansen om dat te doen. Ja? Dus het vertegenwoordigt het noodzaak om te zoeken naar spirituele waarheid door innerlijke reflectie. Staat van bewustzijn, diepe introspectie en intuïtie. Je moet zelfreflectie doen van jezelf. Tegenover de ontwikkelbare kwaliteit, geduld en innerlijk inzicht. Meditatie eigenlijk. Heel vaak is dit de kaart van meditatie ook. Tegengestelde kaart is de zon. Wat in de donker gebeurt bij de moeder, gebeurt in het licht. Bij de zon, zeg maar.
De zonnekaart staat voor helderheid en bewustzijn. En terwijl de hoge priester staat voor mysterie en intuïtie, het onbewuste. Samen vormen ze een balans tussen openbaring en geheimhouding. Dit moet plaatsvinden. We moeten allebei hebben. Sommige dingen houden we nog geheim. Sommige dingen openbaren. We openbaren dingen. Maar sommige dingen blijven nog steeds in het donker. Dus de donker representeert eigenlijk het onbekende. Mensen zijn heel vaak bang van de donker. Ik hou van zwart kleren, zwart dit, zwart dat. Maar het heeft te maken met en het occulte ook. En heel vaak de slechteriken worden altijd in het donker met zwart geassocieerd. Maar omdat wij geprogrammeerd zijn, verkeerd eigenlijk, dat zwart gerelateerd is met kwaad. Ja? Het heeft te maken met het onbekende. Dat is het allemaal mee te maken. En als we dit soort dingen weten, zijn we niet meer bang. Ja, de wet is dualiteit, daarom die twee zuilen. Ja, en alles krijg je dualiteit natuurlijk, maar deze leert ons om met deze dualiteit om te gaan. Ja, dus de priester, balans. Waar wijsheid is gebaseerd op het doorgronden van deze dualiteit. Dus je wordt pas wijs als je de dualiteit van de natuur begrijpt. Ja, dat dingen twee kanten hebben. En dat wij de middelpad moeten zoeken. Dus dit is daar de tegenovergestelde kaart. Ik zet het daar, zodat je weet, als je de tarotkaart krijgt, dan weet je dat. Wanneer we bij de zon zijn, dan zie je hoogwaarschijnlijk, of niet hoogwaarschijnlijk, dan zie je dan de hoge priester als de ding. Nog 2 kaarten te gaan, mensen. Oké, dus de keizerin is Dalit, dat is de letter Dalit, symboliseert overvloed, ja, vruchtbaarheid en kracht van creatie. Ja. Dit is een andere staat van Isis. Zo zie je ook, Isis is de keizerin en de godin Hathor ook. En de godin Maat. Het heeft te maken de staat van zijn op dat moment. Dus dat betekent dat in het occulte, in het algemeen, heb je te maken met het staat van zijn. Staat van bewustzijn. Je moet erkennen van, oh, nu ben ik in deze staat. Oh, nu ben ik in deze staat. Daarom reageer ik zo. Op het moment dat je dan je staat van zijn begrijpt, dan kan je het beheersen. Dan kan je zeggen van, oh, ik ga het tegenovergestelde doen. Dus bijvoorbeeld, geef een voorbeeld. Als ik in een staat van bewustzijn van woede of van oorlog, van strijd, dan zeg ik, oh, nu ben ik in deze staat. De enige manier om het, zeg maar, te balanceren is met vrede. Je kan niet oorlog, vrede krijgen of een staat van balans hebben van vrede. Of van vrede. Door, zeg maar, meer oorlog te krijgen. Je moet een staat van balans hebben. Hoe noem je dat? Vrede is juist de balans, sorry. En je hebt de andere kant van oorlog is een staat van complete overgave, sorry. Dat is wat we doen nu eventjes. We zitten of in een staat van complete overgave, dus laat de mensen doen en de regering doen wat hij wil. Of in een staat van oorlog, dat is ook eigenlijk uit balans, want ze gaan ook en dan gaan ze ook oorlog voeren en doen wat ze willen. Ja? Dus de keizerin is een archetype van onvoorwaardelijke liefde ook trouwens. Dus het granenveld dat je daar ziet, dat is vruchtbaarheid. De hartvorming is Venus. Dus zie je daar de symbool van Venus. Verwijst naar de liefde, schoonheid. Ja? En ook de godin Venus van Rome. En Hathor in Egypte. De hartvorming verwijst naar liefde in ieder geval. De tuin staat voor natuurlijke wereld. Dus het is dan de wereld gewoon om ons heen. En die bloeit en groeit door haar. Ja, de sterrenkroon, verbinding met de kosmische en de cycli van de natuur. De natuur, het leven heeft een cyclus. Ja? Alles gaat geboren worden, gaat weer doodgeboren worden. Dat geeft ook aan dat we nooit doodgaan trouwens. Want het heeft, de wet van cyclus vertelt ons dat. Okay? Dus de Hathor is de godin van liefde. Ja? Vruchtbaarheid. Etc. De Dalet betekent deur. En nog een ander ding. In het occulte, seksualiteit is een ding. Okay? Dus als je denkt ook over een deur, je moet eigenlijk om benen die open gaan, bij wijze van spreken. De deur waar het leven ook komt. Want zij is hier ook zwanger. Dit is een zwangere vrouw eigenlijk. Hier zie je het niet, maar als we dan in de Medium Advanced serie gaan van Tarot, dan vertel ik je ook dat die staf die ze daar heeft, die verwijst naar haar buik.
De Bota-kaart, dus de kaart van Paul Casey, die heeft meer de staf is langer. Waardoor je dan precies ziet dat de staf echt op het buikje verwijst. Want mama is nu zwanger. Ja, dus de hoge priesteres is zwanger nu. Ja, in deze kaart. Dus het is weer een andere staat. Ik ben nog steeds een vrouw, maar nu ben ik een zwangere vrouw. Daarvoor was ik een vrouw zonder zaad, zonder enig idee waar ik naartoe ga. Nu, met intentie, met focus, bezwanger ik een idee. Het idee is de zaad. De zaad die de vader, de Christusfiguur in Maria stopt. Volg je dit? Dit is het eigenlijk. Dit is het verhaal. Dit is de christelijke verhaal, maar het is eigenlijk de Egyptische verhaal. De christelijke verhaal is het Egyptische verhaal. Ja? Dus dit is gewoon de zwangere vrouw. En de tegenovergestelde is de keizer. De keizerin staat voor creativiteit ook. Vloeiende energie. Dus je bent creatief, je focus, maar je bent ook creatief. Je gebruikt logica en je gebruikt creativiteit. Terwijl de keizer stabiliteit en structuur is. Dus die twee dingen moet je omarmen. Je moet creatief zijn, maar ook stabiel en structuur brengen. Ja? Dus je moet niet te veel structuur hebben en te veel stabiliteit alleen maar, of alleen maar creativiteit en alleen maar vloeiende energie. Nee, je moet allebei hebben. Zo zeg ik, heel vaak vrouwen hebben de creativiteit, die gaat helemaal los. Maar de stabiliteit en de structuur hebben ze niet. Dus dat betekent dat je dan de keizerkaart moet op die gaan mediteren. Als je dat in jezelf herkent. Dus herken je jezelf hierin? Dat moet je even ook vragen in die kaart. Herken ik mezelf hierin? Maar de wet die deze kaart eigenlijk vertegenwoordigt, is de wet, het principe van groei. Ja, dat er een cyclus is in het groei. De cyclus, ontwikkeling, bloeien. Ja, voltooiing, doorloop. Dit principe benadrukt dat groei een fundamenteel en natuurproces is. Een natuurlijk proces is. Ja. Dit is de tegenovergestelde, de keizer, die gaan we nu bespreken. De keizer vertegenwoordigt structuur en orde. Oké? Hij is de vaderfiguur eigenlijk. Dan zie je ook, als we dan zeg maar kijken naar als we kijken naar de symboliek, de troon waar hij zit, de ramhoofd, dit verwijst naar Mars natuurlijk. Ja? De god Mars, of gewoon het planeet Mars. Ja? Je ziet ook, als je dan naar onze kosmos bekijkt, net eigenlijk onze kosmos, maar onze heelal, ja, waar wij zitten, met de 9 planeten, waarvan alleen maar 7 voor het occulte belangrijk zijn. We gaan tot Saturnus. We gaan niet verder dan Saturnus, want Saturnus is de planeet wat wij met onze blote oog nog steeds kunnen zien. Daarom gaan we tot Saturnus. En trouwens, er is niet alleen maar 9 planeten in de wereld, in onze heelal. Er zijn vele malen meer, heb ik begrepen. Maar 9 is door de regering aan ons verteld, door de NASA aan ons verteld. En er is meer gaande daarboven in ieder geval. Okay? Maar in ieder geval, voor het begrijpen, het is net als de Kundalini ook. De chakras, wat ze dan noemen de chakras. We hebben 7 belangrijke chakras. Die zijn de grootste chakras. Die meest invloed uitoefenen in ons lichaam. En je hebt een aantal meer, tientallen meer van die chakras in ons lichaam. Zelfs honderden meer zelfs. Oké? Dus in de reiki en dat soort dingen ga je dat allemaal leren. Maar waar ik naartoe wil gaan is dat die representeert Mars eigenlijk. En aarde zit tussen Venus en Mars. Interessant. Want aarde zit tussen de mannelijke en de vrouwelijke. Dus dat betekent geen te veel mannelijke energie, maar ook niet te veel vrouwelijke energie. Het kindje staat rechts intussen. Want de rechterarm is de arm van... de rechterarm is de arm van instructie. De linkerarm is de arm van barmhartigheid, van liefde. Ja? Of is het andersom? Wacht even. De linkerarm is de arm van barmhartigheid, Ja, want het is dan de arm van de moeder. En de rechterarm is de arm van de vader eigenlijk. Dus ook wat ook wel de zoon wordt genoemd uiteindelijk. Want die is degene die de actie onderneemt. Maar in ieder geval, de Jungiaanse archetype is de heerser. Ja? De leider die stabiliteit brengt. Ja? Ik breng structuur, autoriteit en stabiliteit. Ja? Osiris is heel erg, dit is dit figuur, zie je het helemaal. Ja, is koningschap. Wordt geassocieerd met de keizer vanwege zijn rol als de heerser, een beschermer van de wet. En ik bedoel niet de menselijke wet ook, de natuurwet. Oké?
Hij is de strenge papa, die ik soms ben. Ja? Die zegt van nee. Volgens de morele principe, dit is de weg die we moeten gaan. Ja? Dit is deze. He is heel belangrijk. Het is een heel belangrijke uitspraak in het Hebreeuws ook. En het is ook de venster. Die vertegenwoordigt ook de Vader. Heel veel mensen kennen de naam van God Yahweh. In Hebreeuws is het Yod-He, Wav-He. Zo direct gaan we naar Wav toe. Maar Yod is de vader, He is de moeder, Wav is de zoon. Dus gaan we zo direct daar naartoe. En weer He. Dus de He is de moeder, maar de tweede He is de dochter. Dus dan heb je vader, moeder, zoon en dochter. Daarom zeg ik tegen heel veel mensen, we vergeten heel vaak de dochter. Ja, maar heel vaak in het Hebreeuws hebben we ook het woord Jehe. Ja, dus dat halen ze de dochter weg. Want eenmaal iets in je hart is, dat gaat automatisch vorm krijgen. Automatisch manifesteert die ze. Want ze zeggen, je handelt wat in je hart zit. Oké? Dus de venster, symboliseert het venster eigenlijk. In de context van de keizer vertegenwoordigt het de vermogen om vooruit te kijken. Ja, je maakt het raam open. Visie. Ik heb visie. Ja, dus een vaderfiguur die heeft visie. Structuur en orde is de bewustzijn. Je moet bewust zijn van, ik moet structuur brengen in mijn leven. Ik moet orde brengen in mijn eigen zelf, in mezelf, in mijn eigen wezen ook. En de kwaliteit is leiderschap en verantwoordelijkheid. Tegenovergesteld is keizerin, hebben we al besproken. Het principe van orde is de wet, de natuurwet, het principe van orde. En zo zie je, ik heb hier de keizer eerst gezet en dan de keizerin. En bij de keizerin heb ik de keizerin eerst gezet en dan de keizer. De laatste kaart, mensen. De hierofant, of de hoge priester, staat voor traditie. Ja, dus religie, het representeert religie. En een van de redenen waarom ze zeggen dat de tarot niet uit Egypte komt, is omdat hij dit symbool heeft. Dit symbool was er ook zo in Egypte. In Egypte hadden we ook pausfiguren. Het idee van een paus is niet iets nieuws, mensen. Als je dat denkt, dan ben je een Mongool. Kom op. Dit is echt iets dat zelfs een kleinkinderen kunnen het achterhalen. Paus is niet een nieuw concept. Er was altijd tempels. En in tempels waren altijd wat we nu noemen priesters. Ja? In de oudheid noemen ze dat geleerden. Of de wijzen. De sage in het Engels. Ja? Wanneer je praat over de 3 wijzen in de Bijbel, dan praat je over Orion, onder andere. Maar dan praat je ook over de 3, wat ze ook noemen, de koningen. De 3 koningen, de 3 wijzen, de sage, de magi's. De 3 magiërs noemen ze hem ook. Ja? Dus het vertegenwoordigt gezag van instituten zoals religie en het onderwijs. Okay? Hij is de tussenpersoon tussen het goddelijke en de mens. Dit zijn mensen, als je dit ziet, als jij iemand bent die het leuk vindt, ik zie mezelf ook in dit kaart. Ja? En dan zie je daar 2 bisschoppen, die komen aan de voeten van de paus. Ja? Die komen hun respect tonen, want hij heeft de sleutel. Je ziet daar ook de troon in de kerk. Hij zit op de troon, zie je daar. Hij heeft de sleutel van de hemel en aarde. De sleutel wat Jezus erover heeft. Ja? Hij zegt tegen Petrus, ik geef je de sleutel van de hemelen. De sleutel om alle tradities te ontsleutelen. Dat betekent, dit persoon is een persoon van wijsheid. Daarom is hij ook in de Jungiaanse archetype de wijze, of de leerkracht, de leraar, de mentor. Want die heeft de sleutel. Ik kan je vertellen, op basis van de sleutel kan je alle tradities openmaken. Alle geheimen, der geheimen kan je openmaken. Ja? Dus dat is dan waarom je dan zo zit. En dan heeft hij dan zo, zeg maar, zijn armen naar boven. Ook, by the way, tot zijn extreme, zie je Lucifer, zeg maar, de Baphomet beeld. Degene die mij het occulte onthuld deel 2 heeft gekeken, over satanisme. Dan laat ik ook zien de beeld van Baphomet. En dan zie je dan, zeg maar, Satan ook met precies die vinger omhoog. Ja? Betekent niet per definitie iets slechts, trouwens. Maar het wordt wel heel vaak op een satanische wijze gebruikt. Maar de 2 bisschoppen aan zijn voeten symboliseren de leerlingen. De 3 gekruiste staf verwijst naar verbinding tussen hemel en aarde en de onderwereld.
Ja? Dus wij, de leerkracht, de leerkracht heeft dan de kennis om jou in de hemel te krijgen, om jou, zeg maar, geluk te maken op aarde en ook in de hel. Wel, ik zie dat niet helemaal. Ik zie het, dat is de standaard definitie die ze geven eigenlijk, min of meer. Maar het heeft ook te maken met intellect, heeft ook te maken met emotie en heeft ook te maken met je actie. Dat zijn die drieën. Dus die heeft dan kennis daarover. Oké? Dus de Egyptische god is Amen-Ra. Heel erg gepast. God van zonlicht en de schepping wordt geassocieerd met Hierophant, omdat hij de bron van goddelijke wijsheid en orde is. Ja. Oh, ik laat zo direct de kaart zien. Ivan, don't worry. Ja, mijn hoofd staat bij de kaart natuurlijk. Ja, heel dankjewel. Dan hoor je niet alleen maar mijn stem. Dus dan zie je ook daar de sleutel. Zo zie je ook de sleutel heel in het midden. Laat me even mezelf een beetje weghalen. Alleen maar mijn stem laten horen. Even kijken. Ja. Zo, dan zie je daar de sleutel. De sleutel daar is de sleutel van helemaal in het midden. Op de voeten van de paus zie je daar 2 sleutels. Die lijken verdomd heel veel op de sleutels van de katholiek van Rome. Ja. En dit is ook een van de redenen. Deze kaarten komen uit Italië natuurlijk. Hè? Ja. Dus dit is ook een van de redenen. De wet die hij representeert is de transformatiewet. De transformatiewet en overdracht. Ja? De hierophant die draagt natuurlijk wijsheid over, net als ik. Dus ik zit sowieso hier. En heel veel mensen ook die dit naar Show kijken. Heel vaak ga je kijken ook om informatie te putten, zodat jij ook kan lesgeven. De tegenovergestelde is de dwaas. Dat is een mooie einde natuurlijk. De tegenovergestelde is, we zijn bij de dwaas begonnen en we zijn geëindigd bij de dwaas. Ja, de tegenovergestelde is de dwaas. En de reden daarvan is omdat de dwaas vertegenwoordigt het ongecontroleerde en de onconventionele. Dus we gaan een avontuurtje doen. En de hierophant, die is juist tradities en regels. Allebei zijn belangrijk. Ja? Dus ik ben niet alleen maar voor kerken en zo. En soms zeg ik zoiets van, ja, als je naar de kerk wil gaan, zou ik niet alles klakkeloos geloven natuurlijk, wat ze zeggen. Ik ben eigenlijk zelfs helemaal tegen. Maar bijvoorbeeld, ik heb nu bijvoorbeeld een plek, een lidmaatschap waar je dan kan komen om materiaal te halen en zelf te leren. Je betaalt een bijdrage, zodat ik meer materialen voor leerkrachten vooral en ook voor serieuze studenten kan uitbrengen. Dat is een soort instituut. Maar ik ben niet van de partij van ik ben je guru. Of dan begint het al een beetje uit balans te gaan. Dus er moet een aspect van zelflering er zijn. Dus ik ben de leerkracht, ik kom de kennis naar je brengen. Maar de wilskracht van jezelf moet er zijn om de informatie, zeg maar, iets ermee te gaan doen. En ook te leren, te assimileren. Ja, ik kan je niet dwingen. Dus, en kerken zijn, die zitten al in de richting van dwingen. En God heeft gezegd en ditjes en datjes. Dan gaan we al de verkeerde kant op. Volgende week. Vooruitblik op de reis. We gaan verder. Volgende week met geliefde, de triomf of zegenwagen, kracht. De kluizenaar, raad van fortuin en gerechtigheid. We gaan ook een beetje bespreken. Dit is ook een beetje medium en advanced. Want Aleister Crowley is een van de bijdragers van de tarot. Is een mysticus. Die heeft bijgedragen met het switchen van de krachtkaart met de gerechtigheidskaart. Ze zijn geswitcht, mensen. Voor degenen die het niet hebben gezien, ze zijn geswitcht. Oké, en ik ga ook klein beetje erin. Want ik ga het een beetje laten voor de Advanced Tarot lezing. En de reden daarvan is omdat het heeft te maken met het, want we gaan in de volgende seizoen gaan we dan de tarot koppelen ook met de hemelen. Met de universum, met de, laten we het zo noemen, met de zodiac. Oké? Want dat is ook daarmee gekoppeld. En we gaan het bespreken. Oké? We gaan verder in onze reis dus. Dus kom zeker volgende week. We gaan een beetje afronden nu. Niet vergeten, mijn doel is dit. Ik wil dat de mensheid een goddelijke evolutie plaatsvindt in de menselijke natuur. Of in de menselijke conditie. Dus mijn reden voor deze shows is
dit. Het herkennen en omarmen van de schepping. Zorg voor de aarde. Dat is mama. Dat is de keizerin. Zorg ervoor. Zorg voor haar. Als we voor haar zorgen, dan zorgt zij voor ons. Ze geven ons ongeconditioneerde liefde. We zijn een pot immorele mensen op aarde, maar we kunnen wel lekker eten elke dag, hè? Jongen. Afstemmen van de persoonlijke wil op goddelijke wil. Dat is het doel. Het proces van morele en spirituele evolutie. Dat is ook een van mijn doelen. Beheersing van de wetten van de natuur en geest. Architect van je eigen pad. Daarom dit programma Eigen Pad. Toegang tot hogere kennis en krachten. En als laatste de vereniging van de mensen en de goddelijke. Yes, het is echt heel cool. En geloof me, er is meer. Maar ik heb het niet. Ik laat het voor de volgende seizoen. Voor mensen die echt wat meer gevorderd willen worden in dit verhaal. En zo zie je, je hoeft niet te betalen voor deze tarotlessen. Je krijgt het bij mij eigenlijk zelfs beter. Maar de Egyptische versie, die ga ik wel, want dat zit er wel wat meer in dan normaal. De mensen die voor mijn lidmaatschap kiezen, die krijgen meer van deze dingen. Daarom zet ik het ook hier een beetje, quote-unquote als reclame, maar het hoeft niet. Je hoeft niet, maar we kunnen dit lezen. Dat betekent Ank, Ir, Reke, Sejemen, Neteru, Ni, Metik. Oké? Dus Ank, Ir, Reke, Sejemen, Neteru, Ni, Metik. Dat betekent leef je leven. Ja? Ken en obey. Obey is gehoorzaam, sorry. Ken en gehoorzaam de Neteru, dat zijn dan de natuurwetten. Niet zal je doodgaan. Dan zie je daar ook een coffin daar. Dat geeft je een idee van. Maar goed, ik laat het hierbij, mensen. Dank dat jullie er waren. En we zien elkaar weer volgende week fris en fruitig. Zoals ik altijd zeg, Wen Maat. Tot de volgende week, mensen.